Wij staan hier op een markt in Dokkum en wat gebeurt hier al hier? Ja, we zijn druk bezig met de tarierings van de Weken van de Admiraal. Die starten morgen. Nou, het waar is al prachtig. En hier op de achtergrond kan je wel eens zien dat we druk bezig zijn om het helemaal mooi op te bouwen. Weken van de Admiraal, 3 weken lang. Wat gebeurt er al hier? Ja, we hebben 3 weken lang feest in Dokkum. Maar 3 verschillende weken. We hebben dit weekend staat echt wel in het teken van Circus Admiraal. Volgende week wordt het feest in de vesting. Wordt ik echt een groot feest. En het laatste weekend hebben we mooi maritiem. En dat zal voornamelijk plak vinden op de Ziel. Dus 3 superleuke weekend. Dus iedereen moet komen. Ja, ik nodig je uit om echt iedereen te komen. En nogmaals, het ware helpt dus mooi. Dus welkom in Dokkum.